Johan de Jong zocht Gaurus bij Pleertsen dat tjerkoelen zitten. Hier in Alterterp hing het boppen in de squorre een nestkost. Nou, dit is belangrijk omdat er vaak een gebrek aan ruimte is, aan nestgelegenheid. En vooral omdat dit is een hele mooie hegelsquorre. En als die boerderijen verkocht worden, het boer houdt op van boordje, dan komen er particulieren in. En die willen net altijd doen in de squorre. Vanwege de strontbijgelies? Ja, die uitwerpsel, dat is vaak het grootste probleem, dat willen ze net. Maar voor de goudoelen is het van levensbelang dat er een iepening onder het dak zit. Zodat ze erin en eruit komen kunnen. Terug dat God, je komt er naar binnen, daar ginds, en dan vleent er hier op de balk, rechtstreeks de nestkost in. Johan de Jong klimt al 40 jaar de ladder op. Treien. Om nestkosten te inspecteren en om jonge goudoelen te ringen. Zo, nog een fjouwer. Zo, mooi. Nou, zie eens aan. Fjouwer. Pak je die vast? Ja. Mooi. Ben je dan bezig? Ja, die is een beetje lullig. Door het pleertsen van nestkosten, door Johan en een protte vrijwilligers, is de tjerkoelen nou redden van de ondergang. Een succes dus. Ja, dat is gewoon dat is heel erg slag en dat is gewoon fantastisch. Maar dankzij alle mensen die zich ervoor inzetten. En zoals in Friesland hebben we 8 breedperen in 79. 8. Verspreid helemaal over de provincie bij 8 roege boeren. En dat is langzaam, hebben we nestkosten plaatst. En langzaam, heel langzaam nam die populatie tot in goede moezen jaren 450 breedperen. En slechte jaren zijn nou lietse 400, soms 350. Hoe belangrijk is het voor jij persoonlijk dat dit boek er nou leidt? Nou, het is heel belangrijk dat ik dat nog valk ook krijgen heb. Maar ik ben er ontzettend blij mee dat het klaar is. Ik net verwachtte dat het zo gauw er is. Het boek is Montekeep op de landelijke Oelendij in Meppel.